De zee is wat tot rust gekomen bij Pezermelanne. De zeekraal was er als eerste bij om daarvan te profiteren. In grote getalen zijn de zaden ontkiemd in de slikkige zachte bodem, die net genoeg houvast gaf om zich eraan te hechten. Het plantje onttrekt met zijn wortels het zoute water uit de bodem en kleurt in het najaar rood door het zout dat hij opslaat in zijn bladeren. De zeekraal maakt de bodem steviger, zodat hij gaat inklinken. De zon droogt hem uit, waardoor er scheuren in komen. De zeekraal kan hier goed mee omgaan. Die komt wel aan zijn trekken wanneer het vloedwater weer binnenstroomt. De plantjes remmen de stroming af, zodat slipdeeltjes de kans krijgen zich af te zetten op de bodem. Zo helpt zeekraal het land dat zo mee kan groeien met de zee. Dat gaat heel geleidelijk, maar wel gestaag. Bij ieder beetje achtergebleven slip hoogt de kwelder op. Daar zie je al Engelszeegras en zeeaster. Maar dat zijn niet van die zoute bikkels. Daarin is zeekraal onovertroffen.